So hey guys, so today we're gonna make squishy formula. Not gonna Oh, go to school. Now I have a story for you guys. It was wat vertellen. Maar ik praat niet iemand, ik praat het aan. Dus ik als mijn muziek in huis wil doen. Nou denk ik nog dat wil doen. Maar dit is bad op school. Nu klaar. Nou, we pauze iets. Welkom is komen voor ik ben weer bij wat doen. Dus we gaan gewoon dat. En samen met mijn dingen. Nou, ik zie niet hoe je shopping. Mijn papa is van nou, ons niet goed. De andere shopping dat in ons klas met pata vindt. En dit kan bereiken op het team. Nou, ons liep. Ik en Nani hoe shopping samen. Mijn papa is van Today we are making my favorite vanilla cake recipe. ons kom ik bij die huis. Start out with, we are measuring out Nou, mijn ma is pas nog niet. Toen lees ik. Nou, zeg ik nog niet in de wereld. Zoals ik kom uit die wereld. En je voor kleren. Het moest nog voor mij gezegd. Als mijn ma af is. Dan, ik denk daar bij haar klas met ontdogen jullie. Maar, met ma moet die boeken dophalen. Door bij haar klas. En singelai prentjes boeken. Super. Ma moet die gaan. Toen nou kan ik met de school doen. Dan maak ik het gezegd. Ik wil het zeggen. Dan ga ik niet school doen. Nou weet ik hoe gaan zij trainen. Zo, mijn toen is nog papa. Zo ja. Ja, ik wil het maar. Ik wil het maar.